Voor de televisiemensen die zitten te kijken, dit is dus ook een kort intermezzo van het glazen hoes, want hier zitten ze dan undercover. En undercover die zit hier ondertussen al gezellig zich in te speulen. De saxofoon, waar is al gestemd? Hè? Ja, is gestemd. Ik hoop het dan, hè. Anders hoor je talig wel, hè. Ja, het klonk net al geweldig, hè. En de gitaar is ook gestemd. Ja. Zullen we nog eens even zingen, zo van jippie, ja, Yippie, ja, yippie, ja, yippie, ja, yippie, ah, fantastisch, fantastisch. Je ziet al helemaal ingezongen ook, hè. Oh ja, zonder, geen klank zonder zang, geen zang zonder klank. We zeggen ze alweer, hè. Ja, dat is heel goed voor de stem. Dit is eigenlijk medicijn. Ja. Gewoon een heel klein glaasje cola. Ja, bij het glazen huis hebben ze ook glazen. Moest ze wat in doen, hè. Dat is toch even nodig, hè. Ja, dat doen we met eerst even proosten. Proosten dat het... Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ein, zwei, En dat de mensen nog heel veel mogen doneren voor dit goede doel, hè? Want dat gaat toch allemaal, hè? Want dat weten we toch hoe we voor je zien, hè? Dat de kinderen voor het goede doel, hè?